Ja, ja, level 3, 57 watt. Dat stelt niet veel voor. Het is zondag 9 oktober nog steeds. En ik heb mijn halffinale wedstrijd tegen Alistair Walker gewonnen met 3-1. En ik ben nu voor de zoveelste keer ben ik aan het uitfietsen in het fitnesscentrum van het hotel. En ik ga zo even stretchen. Dat was een goede performance vandaag. Zoals ik al zei in mijn eerdere blogje, wist ik dat Alistair een 5-setter in de benen had zitten. En dat ik het, mijn doel was om het fysiek zo intensief, zo hoog mogelijk te houden voor zo lang als ik kon. En mijn plannetje was dat hij dan eerder zou breken dan ik. Nou, dat is gelukt. In de derde kreeg ik nog wel even een inzinking qua concentratie. Maar gelukkig kon ik het in de vierde goed afmaken. Ik speel morgen de finale van de NetSuite Open tegen een boomlange Egyptenaar, Omar Mossad. Die won vandaag 3-2 van nummer 1 geplaatst, Daryl Selby. Dus die gozer is ook zeker in vorm. Ik speel om 7 uur 's avonds, dus ik ga er alles aan doen om zo goed mogelijk aan de start te verschijnen. Ik moet wel zo nog even naar een cocktailparty met alle sponsoren. Om daar even mijn gezicht te laten zien en vriendelijk te lachen. Dus, ik zal het niet te laat maken, jongens. No worry. Ik spreek jullie morgen.